ik had omgerekend als Femke Halbersma in Amsterdam datzelfde zou moeten doen en hetzelfde aantal lintjes per 1000 inwoners zou moeten doen, dan heeft ze vandaag 1900 lintjes te gaan. 8 is ook voor ons best veel. Normaal gesproken zijn het 2 of 3 onderscheidingen per jaar. Maar dit keer 8, ja, dat is bijzonder. Met de voordracht van de heer Willem Teunens-Kiewiets om die te benoemen tot lid in de orde van Oranje Nassau. Mag ik de heer Kiewiets naar voren vragen? Ja, een uniek moment hier op het Ameloon. Liefst 8 mensen die krijgen joert een koninklijke onderskiering. En nevens de eilanders is San aantal nog niet jeder vak aan. En ook bijzonder, 6 van deze mensen binnen actief bij de molenvereniging hier op het eiland. Ja, op Ameland hebben we heel veel mensen die zich vrijwillig inzetten. Onder andere bij de musea en bij de molens. En daar zijn een aantal van vandaag in het zonnetje gezet. Maar er zijn er nog veel meer. Ik hoop dat ze gauw voorgedragen worden. Kijk, dat is best wel bijzonder, Safoli niet een keer. Ja, ik denk dat het komt omdat we het met elkaar uithouden. Dat we elkaar zo het vuur aan de schenen leggen dat we het alleen daarom al verdienen. Ook omdat we met de hele groep eigenlijk onderscheiden zijn. Dus dat voelt beter als dat iemand het alleen krijgt, denk ik.